Wij staan nu hier en we kijken zo die kant op. Daar komt er een ontsluiting richting Verwert en Marm. Hier gaan we de landerijen nu in met de nieuwe weg. En zo komen we hier op de weg naar Bredaar toe. Een echte roemwei om Wanswerd hinnen dus. Een lang koestere weensk. Het zou een einde aan alle oerlees betjutten. Want dan komt er eigenlijk niks meer door Wanswerd, behalve nog een beetje plaatselijk verkeer wat hier dan nog moet zijn. En voor fietsers en voetgangers. En dat zou goed nice wezen van mensen die het al jaren beziekje de politiek te bewegen maatregels te nemen. Haar huis zit deun jonkende dik. Zwier verkeer veroorzaakt net alleen nog squorren in de morgen, maar ook ski onder dik en onveilige situaties. Wij hadden met zin een stoep maken. In plaats van een leuk hekje en een tuintje, wat ik het al zodat de mensen in ieder geval uitwijken kunnen op het moment dat er een gevaarlijke situatie is. De band die in de speeltuin willen, die rennen alle jaar uit hierheen. Kilometers dik worden oerslijn. Sjug naar de kaart en je weet de vod waarom het voor een vrachtwijnchauffeur handig is om deze route te nemen, had je van het noordoosten naar het noordwesten rijden. Totdat ze er woens het gaan. Kun je dus Ljout omzeilen, zo net met de Oensjer, Gietsjer, weet ik, ze kunnen hier mooi het noordwest aan gaan pakken. Herk, Ljout en Kleersen ben achter Ljout. En dat scheelt enorm kwartier. En dat is ook wat ze zelf onjouwen. Ze vindt schande voor u, maar het is gewoon zo. De roppelactie van de politiek is van alle tijden. Opvallend dus dat de gemeente Noord-Friesland na 24 jaar nou wol oestag giet. Er is niks verhoren, er wordt een prutter zijn. Eerst waren het altijd gegooid op geen yield. Toen we nog verder die wie dat geen yield. Ze kennen het oors meer. Prins is uit de hoog goed getoverd om hem veel verder van het dorp weg te leggen. Maar dan wordt hij veel langer, wordt ook duurder. Een hele goede optie voor iedereen. Zover hebben wij nooit durven te denken om hem zo ver weg te leggen en zo'n lang traject. Het is bedacht en we zijn er heel blij mee. De gemeente Noord-Friesland neemt morgen een definitief besluit over de komst van de Roemwei. Maar nevens het dwarsbelang liek het dat een formaliteit te wezen. Niemand durft nu maar neer te zeggen als dat we zover zijn in het hele traject. Dan kan er gewoon geen nee gezegd meer worden. Dan moet het gewoon door. Ik hoop maar per hier. Ik hoop maar hier straaien.